waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Het is alweer de laatste week van de zomer van ZVL. En deze maandag beginnen we die laatste week vanuit Overslag. Een dorpje dat precies op de grens ligt met België en zowel in België ligt als in Nederland. Daarom staan we ook vandaag bij de grenspaal. Het is overigens niet het enige land dat invloed heeft gehad op Overslag. En daarover praten we met Ruud Vriends. En we staan dus ook aan de grens met Oostenrijkse palen. Oostenrijkse palen, ja. De Oostenrijkse paal die is hier gekomen zo half in de 18e eeuw. Hebben ze hier een geschil gehad tussen Oostenrijk aan die kant en de Staatse Nederlanden. En die hebben in Overslag zijn er 14 gezet in die tijd, omdat daar toch bepaalde punten aangedikt moesten worden. Het is echt een internationaal dorp, want zelfs Oostenrijk heeft invloeden hier. Ja, die had invloeden. Je moet ook niet vergeten, je staat hier in een gebied waar dus tijdens de 80-jarige oorlog flink om gevochten is. En ik weet niet of je in Axel de Staats-Spaanse linies kent. Daar lagen de Spanjaarden dus onder. Dus dat is aan deze kant. En tijdens die afwikkeling van die 80-jarige oorlog is hier dus in feite de grens gekomen. Ja, en zelfs in het grensdorpje Overslag worden nog redelijk wat activiteiten georganiseerd. En iets wat daar een enorme rol in speelt zijn de cafés hier. Nou ja, tegenwoordig is er nog maar eentje, maar vroeger waren er heel veel meer. En iemand die daarover kan vertellen is Veronique van Bambost. Mijn grootmoeder die heeft meer dan 60 jaar café gehouden hier, op deze plek, Café Sint-Sebastiaan. Waar ook in het verleden de film De Zwarte Ruiter is opgenomen. Toen werd het café helemaal omgebouwd, zeg maar. En ik heb daar ook heel veel jaren vertoefd, inderdaad. Ja, inmiddels is dat een woonhuis geworden en is het café verplaatst, hè? Klein beetje wel. Het was vroeger een beetje concurrentie, maar nu is het echt het café van Benny en Sheila. Het café Den Overslag. Heel toepasselijk hier in het dorp natuurlijk. Ik moet zeggen, zij doen heel veel voor de gemeenschap samen. Jong, oud, is er welkom. Je wordt er heel vriendelijk en netjes bediend. Het is allemaal dik in orde, dus het is echt een kernplek voor de Overslag, zeg maar. Dat moet Zwarte Ruiter geweest zijn. Zoiets kan hij alleen. Nou, een rondje voor de hele zaak dan maar, hè. Ja meneer, we zijn vandaag met de zomer van ZVL in Overslag. Kunt u mij aanwijzen op de kaart waar Overslag ligt? Niet direct. Niet direct. Ik denk dat die ergens is. Dat is hem, dat is Overslag. Morgen, dan ga ik het nog moeilijker maken, zijn we met de zomer van ZVL in Biervliet. Enig idee waar dat ligt? Dat zou toch ongeveer hier moeten zijn. Ja, dat is hem. Dit was hem, de uitzending van de zomer van ZVL vanuit Overslag. De laatste week is nu echt een feit. En het zit er alweer bijna op. Marianne, hoe vond je het vandaag? Ik vond het best een leuke uitzending hier op het pleintje. En Marjolein, bedankt voor de koffie hoor. Toppie! En zo is het. Morgen zijn we er weer, dan vanuit Biervliet. Tussen 9 en 12 op de radio en uiteraard om 6 uur op tv. Graag tot dan!